Welkom bij Schermtijd, een programma waarin kinderen van 3 scholen elkaar interviewen over een bepaald onderwerp. Want wij zijn benieuwd wat jullie denken over de dingen die gebeuren op jullie school. Het onderwerp van deze aflevering is geluk! In deze aflevering zie je de interviewers van De Bron uit Dokkum, het Harspit uit Ternaert en de Hoeksteen ook uit Dokkum. Ik ben Lin en ik ben Feline. We staan hier bij de Hoeksteen in Dokkum. Vandaag zijn we bij het Harspit internaat. Wij zijn hier op de school CBS De Bron en wij gaan hier kinderen en meesterjuffen interviewen over geluk hebben. Want wat is dat eigenlijk? Hallo, wij gaan jou wat vragen stellen. Wat brengt jou geluk op deze school? Tekenen en met mijn vriendinnen. Hallo, ik ben Eeuwen. En wat is jouw naam? Doerle. En wat maakt jou gelukkig? Als ik een mooie foto heb gemaakt Van wat? van een dier, En wie maakt jou gelukkig? mijn familie. Voor mij is geluk dat vrede op de aarde is en dat er geen wereldhonger meer is. Oké, dat is een goeie. En waarom vies dat? Omdat ooit er heel veel problemen op de aarde zijn en dat is net leuk. Wat is geluk voor juf? Geluk is dat ik gezond ben, dat mijn kinderen gezond zijn, dat ik leuk werk heb. Dat het mooi weer is vandaag, daar ben ik ook heel erg blij mee. Ja, dat betekent eigenlijk voor mij dat je blij bent met elkaar, dat iedereen fijn met elkaar omgaat en dat we gezond zijn. Dat betekent het vooral. Wat me echt geluk jouwt is dat iedereen het naar zijn zin had op school en zich fijn viel hier. Dat jouwt mij geluk. Volgens mij is geluk iets wat jou heel erg blij maakt. Geluk is rijkdom. Dat is toch iedereen. Geluk is de zon die schijnt. Geluk, dit is geluk. Alle ben. Dat is geluk. Nu weten we hoe de juffen erover denken, dus terug naar de kinderen. Als ik mijn hartje Als mijn vrienden ook gelukkig zijn. en even nadenken. In een bouwbladje. Of als een baby krijgt. Ik ga een eten maken. Leuk bezig zijn met vrienden en familie. En ben je wel samen een boertje? Ja. Wat doe je dan? Ik weet het! Steeds maar. Dan gaan we samen op een skeurbad en dan. Dat is de skouda. Scouter. Dit is Sanne uit groep 6. Ze vindt blijkbaar acro een hele leuke sport. Waarom vind jij acro zo'n leuke sport? Nou, je kan over de kop en dat is superleuk. En waarom vind je dat over de kop gaan dan zo leuk? Nou, je kan ook nieuwe kunstjes leren. Dat klinkt inderdaad wel heel tof. Oh nee! Hallo, gaat het? Ja. Wat is jouw naam? Daan. We hebben het gehad over geluk, maar wat is ongeluk eigenlijk? Wanneer hebben we dat? Ongeluk. Dat is dat alles tegen zit en dat het niet goed gaat. En wat maakt jou ongelukkig? Als een dierbare van mij dood is. Ben jij wel eens ongelukkig? Ja. En wanneer ben jij ongelukkig dan? Als we mensen heel gemeen tegen mij doen. Ja, dat is inderdaad niet zo leuk. Nou, nu hebben we al te veel gepraat over ongeluk. Weer terug naar geluk, want geluk is veel leuker dan ongeluk. Kom, ik help je even omhoog. Gaat het? Oké, mooi. Maar wat betekent geluk voor jou? Voetbal. Voetbal en op vakantie. En jou? Italië. Mij maakt zwemmen heel erg gelukkig, omdat ik het super leuk vind. En waarom vind je het zo leuk dan? Omdat ik al mijn energie gewoon mooi in kan. Dat is goed om te horen. De school diert jou gelukkig. En waarom? Ja, want als ik boos of verdrietig ben, kan ik er naartoe lopen en dan word ik blijer. Kan je van geluk gelukkig worden? Ja, Van wat dan? als ik net niet mijn hoofd stoot. Word je gelukkig van school? Ja. Ja, we doen bijna altijd leuke dingen. De band zei ze altijd dat boetenbladje het leukste is, maar ik vind het gewoon heel leuk om de band wat te leren natuurlijk. En wat vind je zo leuk om de band te leren? Ik vind het leuk dat als ik iets nice op het boord zet en dan stuurt die band de shimmy om van nou, hier snap ik helemaal niks van. En dan kon ik het uitlezen en het moment dat ze dan zeggen, oh maar juf, nou snap ik het, dat vind ik het allerleukst. Snap ik. In deze aflevering keek je hoe kinderen denken over het thema geluk. Wat denk jij eigenlijk? Tot de volgende keer. Leuk dat je keek! Nou, dit was onze interviewfilmpje dingetje.
Bedankt voor het kijken. Dit was onze video. Bedankt voor het kijken. Doei.